Hielke en Sietse. Je kent ze versen worden. De OG-skippers van de Chameleon. Hielke, aangenaam. Ik ben Sietse. Maar hoe zou het nou maar ze wezen? Ik weet nog wel een adresje. Met wie hebben we het genoegen? Met Koen en Jos. Maar voor de Friese kijkers beter bekend als... Hielke en Sietse. Dat we Hielke en Sietse waren wij 13, 14. Dus dat is al 20, 25 jaar terug, zeg maar. Niks veranderd. Nou, dankjewel. Worden jullie nog wel eens herkend of helemaal niet? Ja, zo nu en dan. Kijk, toen konden we niet over straat hè, in die periode. Maar je wordt zo nu en dan nog wel eens herkend door een scherp iemand. Ja. Ik had laatst bijvoorbeeld, toen kwam ik wat later terug vanuit een congres waar ik was. En toen stond ik in de trein naar huis. En toen kwam een groep jongens de trein in. Die hadden een leuke avond gehad, dat was wel duidelijk. En één jongen zat me al de hele tijd aan te kijken, dat merkte ik al. En die zegt op een gegeven moment van... ja, ben jij niet, weet je waar jij op lijkt? Jij lijkt op een van de jongens van de Chameleon. Ik zeg, ja, nee, dat ben ik ook. Maar hij had gedronken, dus hij geloofde het niet. Wat ik wel een leuk moment vond, is dat ik in het vliegtuig zat. En dat er dus iemand schuin voor me, een jochie, zat onze film te kijken. Zonder dat hij wist dat de hoofdrolspeler vlak achter hem zat. Dus ik had nog even overwogen om zo'n typisch Amerikaans filmmoment te doen. Dat ik er dan naartoe ging. Maar ik dacht, nou, ik moet nog 10 uur vliegen. Het zit mij wel goed. Wat doen jullie nu? Wij hebben een eigen videobureau en daarmee maken wij eigenlijk allerlei soorten video's voor bedrijven. En komt dit een beetje voort door de Chameleon-ervaring die jullie hebben gehad? Ja, nee, 100%. Kijk, het is niet zo dat we, toen we daar op de set stonden... Toen dit bedrijf opeens als een visioen voor ons zagen. Zo is het niet gegaan, maar ik weet 100% zeker... als wij niet op de filmsets hadden gestaan, hadden wij geen videobedrijf gehad. En hoe vaak hebben jullie de film nog gekeken? Ik heb hem echt honderden keren gezien, dus ik denk dat ik het wel redelijk kan dromen, ja. Ja, maar ik heb nu zelf kinderen en die komen in de leeftijd waarop de films ook voor hun leuk zijn. Ongetwijfeld komen ze weer op televisie bij mij thuis.